zullen wel denken wat ze weer beleven. Ja. Fietsers? Wat zei je? Ben je in de fietsers? Wij zijn de fietsers, dat zie je met elke jongen. Ja. Nou, alle jongen, maar zie je het wel. Ja. Op Zwarte Haan, een buurtschip onder de Nije Buldiek, rijdt je weer bij de Hemkesmond naar de koffie. De drie vrijgezelle broers binnen je bennen en opgroeid. En net een hier op haar holle die troet denkt om je waai. Nou, je moet overal wonen. Je kan niks schelen bij. Nou, in dat plakje is ons wel niet zijn. Het dorp is ons te vol. Dan zit je aan alle kanten een bon, een klein steegje en dat is het. En wij maken rijden slagen om het huis in te kennen. In een vrijheid. We houden wel van vrijheid. Maar ziet ze zeggen weer even over de dik. Want hij vertelde dat er in zijn jongensjaren hier een geregelde boordverbinding naar Ameland was. En dat willen we zien. Maar dat steekt langs. En hoe vaak varen die dan? 2 keer das. Morgens in huis. En maar wat voor mensen gaan daar mooi namelijk? Pas ik hier zijn vracht en vee. Maar hier is toen ik al toerisme, zeg maar hier wel. Nou, weinig, maar daar staat lui meestal. Hier van het platteland niet zoveel, maar uit de stad Groningen en Leeuwarden. Dat waren de eerste voorlopers van de vakantiegangers. En gewoon die de familie hadden en kennen ze. Maar wat koest hier op Zwarte Haan daarvan merken? Dat wat hier weer? Een pro drokte. Ja? We zaten boord aankwamen wat die zwart van de mensen, van de oude Beldijk en nieuwe Beldijk. Nou, we hadden hier al gezien wat er te doen was. Wanneer is dat ophouden? Dat is in de oorlog is het opgehouden. En ze hebben 3 of 4 jaar zomers geprobeerd om te varen, maar dat wou niet lukken. De grond zat hier te hoog en dan konden we niet meer varen. Nee, maar het slip je al je dicht, hè? Ja, dat gaat dit is nou al groen. Dat waren aan die water. Er stond vroeger een trap van 14 treden in dat hoekje. Hier zijn we nou het gas. En nu staat er al gras op. Nu lopen de paarden erop. Ik zie dat ze krijgen een jonkiebadje. Wat er nog? Wat neem je vroeger, ik zou dat dik? Ja, ja. Hakkelingen bij de stad. En voetballen en kaatsen deden ze hier vroeger wel. Dat is wel een mooie jeugd hier. Ja wel. Ja, hier zwemmen, daar. En daar was een breed kanaal, daar zwommen we naar alle jaren. Daar bij die boer, daar waren het smoor druk, die man kon meteen de deuren ineens openkruimen, want er waren alle fietsen van de jeugd uit de dorpen weg. Maar dat is nou ik al hier hoor. Ja, dat is nou maar gewoon een vaartje geworden. Kijk dan even in het slek, even zwart maken, in het kanaal, hè, zwemmen. Je weer schoonmaken. Ben je nog wel bij hem, hier op de streek? Nee joh, je bent op het geen kindjes. Het wordt rustig op Zwarte Haan. Ja, de jeugd heeft er wat uit. Alleen nog wat toeristen. Ja. We fietsen verder de Nijdiekdel op naar de Westhoek. Onderwijs treffen we Tjerk Bossi, beheerder van de zeediek tussen Nijenziel en de Slachten onder Jesterberm. De net voor te tanken diekskip helpen hem daarbij. Die vreet het mooie eruit en die laten zo hier zien de raaien wat staan. En die pikken wij er even aan en wij slepen het even en we kunststrooien het weer. En zo gaat het vanaf maart, in laatst maart tot half oktober. En dan gaan ze er weer aan en is het weer rust. Ja. Mooi baantje. Het is een, als je ervan houden, dan word je hier heel oud. Ken je hier worden. Ze willen me de zaak weer uit hebben, maar om mij hoeft het niet. Want ik heb hier best niet zin. Heel best. Via de Bonnewaai binnen we weer op de oude Bildiek belonen. We menen dat we de jongste diekbewoners al even filmen hin met Annika en Amalia. Maar in de Westhoek staat een jerrebar in de tuin. En deze is 5 dagen. Hoe heet er? Chris, met CH. Hè? Chris Cornel. De gelukkige ouders binnen Benny van der Wal en Johan Brakka. En het was haar hier bij hem geen betere plek op een vrouw wezen kennen als hier op een oude Bildiek. Het is al 8 uur jongs. We hebben zin aan eten. Maar even terugfietsen.
Hier, aan de eind van de Oudebeeldijk, staat een Indonesisch restaurant. Het wordt dreun troch 2 vrouwen en haar mem. Het is hier mooi achter de dik op het wat. De cameraman had onderdak gezocht bij een beert en brochtje. En het leek het mij wel wat om achter de dik te sliepen. Het is wel wat een gedoog mooie intentie, maar het uitzicht is hier onbeschrijfelijk mooi.